De wachter van het station. Op een koude ochtend zat er een oude man op een houten bankje. Het was vroeg. De zon kwam nog maar net op. De lucht was grijs, zoals de jas van de man. Hij zat daar elke dag, op hetzelfde bankje, op hetzelfde station. Zijn naam was Isaac. Hij was geen conducteur, geen machinist. Hij werkte niet voor de trein. Toch was hij er elke dag. Mensen noemden hem de wachter. Niemand wist precies waar hij op wachtte. Misschien op een trein. Misschien op een persoon. Misschien op niets. Isaac keek naar de klok. Het was 7:08. De trein van 6:15 kwam eraan. De mensen begonnen te komen. Een jonge vrouw met een aktentas. Een moeder met een kind dat niet wilde stilzitten. Een man met een boek, altijd hetzelfde boek. Isaac kende ze allemaal. Niet bij naam, maar bij ritme. Mensen zijn als treinen, dacht hij vaak. Ze komen. Ze gaan. Sommigen stoppen even. Anderen razen voorbij. Hij glimlachte zacht toen hij het meisje zag met de rode jas. Ze had elke ochtend een broodje kaas en een boek in haar hand. Vandaag had ze geen boek, maar een traan op haar wang. Isaac stond op. Langzaam. Zijn knieën deden pijn, maar zijn hart was wakker. Gaat het, meisje? Vroeg hij zacht. Ze keek op, verrast. U kent mij niet. Nee, zei Isaac, maar verdriet herken ik altijd. Ze slikte. Mijn opa is gestorven vannacht. Hij zat altijd naast me in de trein. Isaac knikte. Soms blijven mensen zitten in onze gedachten. Zelfs als ze uitstappen. Ze keek hem aan. Niet iedereen begreep dat. Maar deze vreemde oude man wel. Ik heet Noor, zei ze. Isaac, zei hij. De trein kwam aan. Mensen stapten in. Noor bleef even staan. Dank u, zei ze. Voor het zien. Isaac knikte weer. Soms is gezien worden al genoeg. Toen ze weg was, ging hij weer zitten. De klok wees 6:03. De trein was vertrokken. En Isaac? Hij wachtte. Niet op de volgende trein. Maar op het volgende moment. Want soms zijn momenten zeldzamer dan mensen. En ergens in de verte begon de zon echt op te komen. De ochtend was nog fris. De zon scheen zwak, maar warm genoeg om Isaacs gezicht zacht aan te raken. Hij sloot zijn ogen even, alsof hij luisterde naar iets dat anderen niet hoorden. Om 6:02 kwam de man met het boek. Hij kwam altijd op dat tijdstip. Precies. Elke dag. Hij droeg een zwarte jas,
een lange sjaal en een gezicht dat dacht, altijd dacht. Zijn boek was dik en bruin, met een gebroken kaft. Het heette De wereld als ik die zag, maar Izaak wist niet of dat ironie was, of waarheid. De man ging altijd op dezelfde plek zitten, 3 bankjes verder. Hij opende het boek, las een paar minuten en zuchtte dan diep. Altijd hetzelfde. Maar vandaag sloeg hij het boek niet open. Izaak keek op, licht verbaasd. Hij stond op, langzaam zoals altijd, en liep naar de man. Geen boek vandaag? Vroeg hij vriendelijk. De man keek op, verrast. Jawel, maar ik heb het uitgelezen. Izaak knikte langzaam. En? Was het waard? De man haalde zijn schouders op. Misschien. Het vertelde veel, maar ik voel me nog steeds leeg. Ze zwegen een moment. Alleen het geluid van een verre trein vulde de stilte. Boeken vullen je hoofd, zei Izaak zacht. Maar soms moet je iemand vinden die je hart vult. De man keek hem aan, dit keer echt. Kent u zo iemand? Niet elke dag, zei Izaak. Maar soms komt er iemand langs. En dan weet je, dit is geen hoofdstuk, dit is het verhaal zelf. De man glimlachte. Voor het eerst. Niet groot, maar echt. Ik heet Elias, zei hij. Izaak, zei Izaak. Mag ik hier zitten? Vroeg Elias. Izaak wees naar de plek naast hem. Altijd. De 2 mannen zaten daar. Geen boek. Geen haast. Alleen de stilte tussen 2 mensen die even niet hoefden te lezen om iets te begrijpen. En terwijl de volgende trein kwam, dachten ze allebei aan iets dat nog niet geschreven was, maar wel al bestond. Het was bijna middag. De zon stond hoger, maar Izaak zat nog steeds op zijn bankje. Zijn blik ging over de mensen die kwamen en gingen. Iedere dag zag hij nieuwe gezichten, maar vandaag viel 1 gezicht direct op. Een jonge man stond midden op het perron. Hij had een grote, oude koffer bij zich. Hij keek niet naar de klok, niet naar de trein, zelfs niet naar zijn telefoon. Hij keek naar de grond, alsof hij wachtte tot de aarde zelf hem iets zou zeggen. Izaak stond langzaam op en liep naar hem toe. Je wacht niet op een trein, zei Izaak zacht. De jongen keek op. Hij had donkere kringen onder zijn ogen en een blik vol twijfel. Nee, zei hij. Ik weet niet eens waar ik naartoe moet. Izaak knikte. Soms weten mensen dat pas als ze al onderweg zijn. De jongen keek naar zijn koffer. Alles wat ik heb zit hierin. Maar het voelt leeg. Alsof ik alles heb meegenomen, behalve mezelf. Izaak ging naast hem staan. Wat is er gebeurd?
De jongen haalde diep adem. Ik had een baan, een huis, een leven. Maar het voelde alsof ik iemand anders aan het spelen was. Dus ik stapte op, zonder plan. Alleen deze koffer. Dat vraagt moed, zei Isaac. Niet iedereen durft te stoppen met rennen. Maar wat als ik nu verdwaald ben? Vroeg de jongen. Isaac glimlachte zacht. Je bent niet verdwaald. Je bent op een perron. En een perron is precies de plek tussen vertrekken en aankomen. Je staat niet stil, je staat op de rand van iets nieuws. De jongen keek hem aan. Voor het eerst verscheen er iets van hoop in zijn ogen. Ik heet Milaan, zei hij. Isaac, zei Isaac. Milaan keek naar zijn koffer. Misschien hoef ik niet meteen te vertrekken. Misschien is het goed om gewoon even te zijn. Isaac wees naar zijn bankje. Dat is precies wat ik hier doe. Samen liepen ze terug. De trein kwam. Milaan stapte niet in. Soms is blijven net zo dapper als gaan. De middagzon scheen fel op het station. Het perron was rustiger dan in de ochtend. Isaac zat weer op zijn bankje, een beetje moe, maar alert. Hij zag een vrouw met een grote kaart in haar hand. Niet een kleine kaart op een telefoon, maar een echte papieren landkaart. Ze hield hem open met beide handen, terwijl de wind er zachtjes aan trok. Ze liep heen en weer. Links, rechts, weer links. Alsof ze wel wist waar ze wilde zijn, maar niet hoe ze daar moest komen. Isaac stond op. Zoek je iets? Vroeg hij vriendelijk. De vrouw zuchtte. Ik zoek alles, denk ik. Isaac glimlachte. Dat is een grote kaart voor één leven. Ze keek hem aan. Ik ben op weg naar een plek waar ik gelukkig kan zijn. Maar elke keer als ik denk dat ik het gevonden heb, klopt het toch niet. En wat zegt de kaart? Vroeg Isaac. De kaart zegt veel, zei ze. Maar mijn gevoel zegt niets. Isaac knikte. Soms luisteren we te veel naar kaarten en te weinig naar stilte. De vrouw vouwde de kaart langzaam op. Mijn naam is Emma. Isaac, zei hij. Emma ging naast hem zitten. Ze hield de kaart vast op haar schoot, alsof het een oud dagboek was. Ik heb al zoveel steden gezien, zei ze. Maar geen thuis. Isaac keek naar de lucht. Thuis is soms geen plek, maar een moment. Een bankje. Een gesprek. Een ademhaling zonder haast. Emma glimlachte. Dan ben ik misschien even thuis. Misschien wel, zei Isaac. Misschien precies nu. De klok tikte verder. Een trein kwam en ging. Emma stond niet op.
De kaart bleef opgevouwen. Haar ogen keken voor het eerst niet naar een richting, maar naar het nu. En het nu was genoeg. De lucht werd langzaam donkerder. De middag liep ten einde. De geluiden van het station veranderden. Minder stemmen, meer stilte. Isaac zat op zijn bankje, zoals altijd. Maar vandaag voelde het anders. Alsof het verleden dichterbij kwam. Hij hoorde voetstappen. Langzaam, vertrouwd. Toen hoorde hij een stem. Een zachte, heldere stem. Isaac. Hij keek op. Zijn ogen werden groot. Daar stond Lea. Het was meer dan 30 jaar geleden dat hij haar voor het laatst had gezien. Haar gezicht was ouder, maar haar ogen waren nog hetzelfde. Warm. Slim. Zacht. Lea, zei hij. Zijn stem brak een beetje. Jij zit hier nog steeds, zei ze glimlachend. Jij leeft nog steeds, zei hij terug, met een traan in zijn ooghoek. Ze ging naast hem zitten. Geen woorden waren even nodig. Alleen het geluid van een trein in de verte. Ik dacht dat je verhuisd was. Ver weg, zei Isaac. Was ik ook, zei Lea. Maar vandaag wilde ik terugkomen. Ik wilde weten of jij er nog was. Isaac keek haar aan. Ik ben nooit weggegaan. Waarom niet? Isaac dacht even na. Misschien omdat ik op iets wachtte. Iets dat ik niet begreep. Tot nu. Ze glimlachte zacht. Ik ook. Ik dacht dat ik jou vergeten was. Maar herinneringen verdwijnen niet. Ze wachten ook. De stilte tussen hen voelde vol, niet leeg. Als een kamer waar iemand eindelijk thuiskomt. Ik heb fouten gemaakt, zei Isaac. Dat doen we allemaal, zei Lea. Maar we leven verder. En soms brengt het leven ons terug naar het begin. Isaac keek naar het perron. Alles zag er hetzelfde uit. Maar met Lea naast hem, voelde het alsof hij voor het eerst echt keek. En misschien was dat ook zo. De lucht werd langzaam paars en goud. De zon begon te zakken achter de gebouwen. Het station werd stiller, zachter. Isaac zat nog steeds op zijn bankje. Maar naast hem zat nu Lea, en alles voelde anders. Ze zaten samen zonder haast, zoals alleen mensen kunnen doen die niets meer hoeven te bewijzen. Isaac, zei Lea zacht, weet je wat ik dacht toen ik je zag? Dat ik oud geworden ben. Grapte hij. Ze lachte. Dat ook. Maar vooral, hoe lang blijf je hier nog zitten? Isaac keek voor zich uit. Tot ik niet meer nodig ben, denk ik. Ze draaide zich naar hem toe. Misschien ben je dat al lang niet meer.
Of, misschien is het tijd om zelf eens een trein te nemen. Isaac zweeg. Het idee was vreemd. Hij hoorde op het station. Niet in de trein. Ik weet niet waar ik naartoe moet, zei hij. Misschien is dat juist goed, zei Lea. Soms moet je vertrekken om te ontdekken waar je eigenlijk bent. Een trein kwam langzaam het station binnen. De deuren gingen open. Een zachte stem over de luidspreker zei: deze trein rijdt naar het zuiden. Lea stond op. Kom, zei ze. 1 keer. Voor mij. Voor jezelf. Isaac keek naar de trein. Toen naar Lea. Toen weer naar de trein. Zijn benen voelden zwaar, maar zijn hart klopte licht. Langzaam stond hij op. Ze liepen samen naar de trein. Isaac had niets bij zich. Geen tas. Geen jas. Alleen jaren vol herinnering en stilte. Voor de deur draaide hij zich nog 1 keer om. Hij keek naar het bankje. Het was leeg. En dat was goed. Hij stapte in. De deuren sloten. De trein vertrok. Voor het eerst in lange tijd bewoog Isaac mee met de wereld. De trein reed rustig door het landschap. Velden vol geel gras, kleine dorpen, bomen zonder haast. Isaac zat bij het raam. Lea zat naast hem, haar hand lag zacht op zijn arm. Hij zei niets. Niet omdat hij niets voelde, maar omdat hij eindelijk iets voelde wat geen woorden nodig had: beweging. Jarenlang had hij stilgestaan. Nu bewoog de wereld langs hem heen. Of misschien bewoog hij eindelijk met de wereld mee. Wanneer ben je voor het laatst met de trein geweest? Vroeg Lea. Isaac dacht na. Toen ik jong was. Toen ik nog plannen had. En nu? Nu heb ik geen plan. Maar ik ben onderweg. En dat is genoeg. Ze glimlachte. In de coupé zaten nog een paar mensen. Een meisje met oordoppen in. Een oudere vrouw die breide. Een jongen die met een kaart speelde, alleen. Isaac keek rond. Iedereen ging ergens naartoe. Maar misschien zochten ze allemaal hetzelfde: betekenis. Denk je dat ik te laat ben? Vroeg hij plotseling. Te laat voor wat? Vroeg Lea. Voor alles, zei Isaac zacht. Voor liefde. Voor verandering. Voor geluk. Ze pakte zijn hand. Je bent precies op tijd. Buiten verdween het station uit het zicht. Alleen het spoor bleef. Lang en recht. Isaac keek naar voren. Voor het eerst sinds lange tijd voelde hij zich niet als een wachter, maar als een reiziger. En hij begreep, het perron was nooit de eindbestemming.
Het was altijd het begin. De trein stopte langzaam. Isaac voelde het in zijn voeten, alsof de wereld zelf een beetje trilde. Een zachte stem zei: eindhalte. Alle reizigers graag uitstappen. Lea stond op. Isaac aarzelde. Hij keek nog 1 keer naar het gangpad, naar de mensen die haastig hun spullen pakten. En toen stapte hij uit. De stad rook naar regen en vers brood. Er was een klein stationnetje met bloemen langs het perron. Geen grote gebouwen, geen drukte. Alleen stilte. En een kans. Waar zijn we? Vroeg Isaac. Lea haalde haar schouders op. Ik weet het niet precies. Maar dat is het mooie. Ze liepen langzaam het station uit. De straatstenen waren nat, maar glinsterden in het zachte zonlicht. Alles voelde nieuw, maar niet vreemd. Aan de overkant zat een bakkerij. Een vrouw zwaaide vriendelijk vanuit de deuropening. Er klonk muziek van binnen. Iets vrolijks. Zullen we koffie nemen? Vroeg Lea. Isaac knikte. Alsof we toeristen zijn in ons eigen leven. Ze gingen zitten aan een houten tafeltje bij het raam. Ze bestelden koffie en warme appeltaart. Het smaakte naar vroeger, maar ook naar iets nieuws. Isaac keek rond. Kinderen speelden op het plein. Een man speelde viool. Een hond rende achter een vlinder aan. Alles bewoog, alles leefde. Wat als we hier blijven? Vroeg hij plotseling. Lea keek hem aan, verbaasd. Blijven. Niet voor altijd, zei hij. Maar lang genoeg om het te proberen. Ze glimlachte. Dat klinkt als een goed plan. En jij was toch nooit van de plannen. Misschien werd het tijd, zei hij. Ze proostten met hun koffiekopjes. Isaac dacht aan het station. Aan de bank. Aan de mensen die hij had gezien, geholpen, losgelaten. En toen begreep hij iets. Misschien was hij geen wachter meer. Misschien was hij nu een bouwer. Van momenten. Van rust. Van een nieuw begin. Dagen werden weken. De stad voelde steeds minder vreemd. Isaac kende nu de naam van de bakkerin, Els, van de man met de viool, Joris, en van het meisje dat elke ochtend goeiemorgen riep, Lina. Hij en Lea huurden een klein huisje vlak bij het station. Het had een tuin vol onkruid en een schommel die kraakte. Isaac vond het prachtig. Elke ochtend maakte hij koffie. Elke middag wandelden ze door de straatjes. En soms, op een regenachtige dag, gingen ze gewoon zitten, stil, met een deken over hun knieën en herinneringen in hun hoofd. Denk je ooit aan je bankje? Vroeg Lea op een avond.
Ja, zei Isaac. Maar niet met spijt. Het was een mooi hoofdstuk. Maar dit is het verhaal zelf. Hij begon kleine dingen te doen in de stad. Hij helpte bij de bibliotheek. Hij bracht brood naar de oude buurvrouw. Hij repareerde de schommel in de speeltuin. Mensen begonnen hem bij naam te noemen. Dag Isaac, riepen ze. Hij groette terug, met een lach die van binnen kwam. Lea schilderde weer, iets wat ze al jaren niet had gedaan. Haar handen vonden hun kleur terug. En Isaac keek naar haar alsof hij haar opnieuw ontmoette, elke dag een beetje meer. Op een ochtend tijdens het ontbijt legde Lea een hand op de zijne. Ik had nooit gedacht dat we hier zouden eindigen. Isaac glimlachte. Misschien eindigen we hier niet. Misschien beginnen we hier alleen maar opnieuw. En terwijl buiten de zon opkwam, wist Isaac, hij was niet meer op wacht. Hij leefde. Het was lente. De bomen rond het station stonden vol bloesem. De lucht was zacht en vol beloften. Isaac zat op een bankje. Niet het bankje van vroeger. Niet in het grote station waar hij jaren had gezeten. Maar een klein houten bankje, naast het stationnetje in zijn nieuwe stad. Hij zat er niet om te waken. Niet om te wachten. Hij zat er gewoon. Lea kwam naast hem zitten, met 2 bekers koffie. Ze gaf hem er 1. Hun handen raakten elkaar even. Heel even. Maar genoeg. Er stopt straks een trein, zei ze. Zullen we kijken wie erin zit? Isaac knikte. Hij vond het nog steeds mooi, mensen zien komen en gaan. Maar nu hoefde hij er niet meer iets mee. Hij hoefde niets op te lossen. Alleen maar te kijken, te leven, te ademen. De trein kwam. Een paar mensen stapten uit. Een jongen met een rugzak. Een vrouw met een bos bloemen. Een oude man die om zich heen keek alsof hij iets was vergeten, maar het niet erg vond. Isaac glimlachte. Weet je, zei hij zacht, vroeger dacht ik dat ik mensen moest helpen hun weg te vinden. Maar misschien moesten ze gewoon iemand zien die bleef zitten. Iemand die er was. Lea knikte. En nu ben jij ook vertrokken. Ja, zei Isaac. En aangekomen. De trein reed verder. Het station werd weer stil. Alleen het fluiten van een vogel bleef over. Isaac stond op. Zijn benen waren ouder, maar zijn stappen waren licht. Kom, zei hij. We gaan wandelen. Lea pakte zijn arm. Ze liepen samen weg van het perron. Niet naar iets groots, niet naar iets nieuws. Gewoon de straat in. Langzaam. In stilte. In vrede.
En zo eindigde het verhaal van de wachter. Niet met vertrek. Niet met aankomst. Maar met aanwezigheid.